staat... Even kijken of daar... Heidelberglaan Utrecht. Oh, moet naar het UMC. Dan zal er Ja. een huisarts zijn, ja. Trombolyse, denk ik. Hè? Trombolyse. Hoe weten ze dat dan? Waar is het dan? Het is... Schuilenburgplein. Nou, dan kijken we zo gewoon naar. Hebben ze overleg met Leander dan? Weet ik niet. Nou, ik denk dat er een huisarts is, want de pols, de glucose en de tensie en alles is... Ik wel, maar de huizen... Dat is dus niet de bedoeling, want in een EMC is het allemaal veel langer. Ja. Ja. Dat zal het zijn, want je kent het UMC. Nou precies voor mijn brancard inritje. Ja, misschien kan de brancard nog wel tussendoor. Ja, en anders een stoep op. Nee, ze staan net achter de stoepje, zeg maar. Oh, wacht even, hij staat, wacht even, we staan wat te dicht op hem. Spring. 66 jaar. Melding van arts. Arts is aanwezig. Wat er wel mee allemaal? Ja, zit jij vast? Je ademhaling is hoog, maar saturatie voor iemand met een COPD valt me wel niet. Nee.
te twijfelen heb ik de goede er wel ingezet. Ja, dat is zeker goed. Gebouw in ieder geval.